Koolmonoxide, dat komt voor wanneer je een onvolledige verbranding hebt. Nou, veel mensen denken van ja, een kool, vroeger had je kolenkachels. Nou, daar kwam het heel vaak voor. En veel mensen denken van ja, als ik geen kolenkachel heb, dan kan me dat ook niet overkomen. Maar ook kan je een onvolledige verbranding hebben bij gas. En ook dan komt er koolmonoxide vrij. Voor een volledige verbranding heb je veel zuurstof nodig. Dus als je ventileert heb je meer zuurstof in huis. Dus de kans op een volledige verbranding is dan groter. Koolmonoxidevergiftiging kan eldzo komen. Nevens Weert, maar de meesten vooral in het campingseizoen alert wezen. Denk maar eens aan de caravans en de boten. Nou, daarin is ook vaak een gaskachel. Kook je ook op gas, daar slaap je ook in die ruimte. Nou, het zijn vaak niet de apparaten die je jaarlijks laat controleren. Dus de kans dat het daar gebeurt is natuurlijk erg groot en koolmonoxide is gewoon heel verraderlijk. Het gevaar van koolmonoxidevergiftiging lijkt net alleen nog bij gaskachels. Vetse Tichelaar uit Reduzum verkeert met houtkachels. Hij zegt dat meesten dik om tinkermatten wanneer ze zijn houtkachel ondoggen. Jongens, de houtkachel ontsteken, dan mag je erom denken dat de verbranding goed blijft. Je moet zorgen dat de trek van de squashje heeg blijft en dat je genoeg vuur erin houden. Dus de vlam moet goed aan de gang wezen om het hout te verbranden. Als er net een soort wien is, dan maakt de wien geen trek om de squashje heen. Dan functioneert de squashje net zo goed. Dus je hebt altijd een stevige wien nodig voor een stevige trek. Je kunt heel veel emoties zien dat er praktisch geen wien is. En dan kan je eigenlijk de houtkachel ook net aansteken. Wat er nou wind stiert of net, frisse lucht in de huis is altijd belangrijk, vindt Tichelaar. Dus het ventileren in een huis is altijd een noodzaak. En als de kachel aan is, dan komt er dus een apparaat bij wat ik nog eens een keer extra zuurstof broekt. En dat moet nog eens een keer extra zuurstof hebben. Dus waar je denkt, als de raam open is. Dus de ruiten maar riepen of op een kier, dat mag ik.